80 rijden. Berend Karel. Berend Karel. Gaan we naar boven, hè? Ja. Uit plekken als Hielpen, Starum, Warkum en Koudem zelfs komen meestal 's morgens naar de milieustritten onder spoorlijnen. De melding van Zuidwest-Friesland dat de milieustritten van Koudem en Heeg op 1 maart dicht moeten, komt de bewoners volslaan door het mat. Ja, dat kwam wel heel erg rauw op ons dak. Wij zijn gewend om hier toch gratis ons huisvuil te brengen. En als we dat straks naar Balzen te brengen, dan weet ik net wat voor situaties we krijgen. Maar daar zijn wij net gelukkig mee. De gemeente Zuidwest-Friesland had alle milieustritten onderzocht. In Koudem en Heeg binnen geen vloeistofdichte vleren. Wij stellen dat voor aan de gemeenteraad weer aan, omdat wij een onderzoek hebben laten uitvoeren naar de stand van zaken in de milieustraten. En het blijkt dat op een aantal aspecten onze milieustraten, met name in Heeg en Koudem, niet veilig zijn, aanpassingen behoeven. En die aanpassingen toch een behoorlijke investering vragen, waar wij ons afvragen of we onze burgers met die investering moeten lastigvallen. En wat zou dat dan kosten? Nou, u moet denken om een tijdelijk op te lossen, dan moeten we toch denken aan een investering van €70.000 in Heeg en €70.000 in Koudem. Om het veilig te krijgen voor onze burgers, voor onze medewerkers en voor het milieu. Zuidwest-Friesland wil als compensatie het grafvuil net treien, maar 6 keer in het jaar bij de meesten thuis opheljen. Er gaan de stwatten van Snits en Bols het vaak riepen. Maar in Koudem en Heeg vinden ze dat geen oplossing. De raadsleden van Zuidwest-Friesland kunnen een lelijke brief verwachten uit beide dorpen. De milieustritten binnen belangrijke verzinnings die het net mist worden kennen. Ik denk wel dat iedereen hier naar zucht en zucht hoe het op dit moment is. En dat ze daar straks aan maar fut moeten. Nou, het ging gewoon net. Vorige week het Staatsbosbeheer al zijn dat er steeds meer illegaal stwatten wordt. Nou, dat krijgt straks steeds meer. De dorpsbewoners vinden dat de gemeente verkeerd signaal jouwt aan nieuwe bedrijven. Zij beginnen te twijfelen over de vestiging in Heeg of Koudem als de gemeente hem weer omloopt, zo denken zij. We praten hier over 3 uur openingstijden in de Milieustraat. Het kan toch niet zo zijn dat het belang van Koudem van die 3 uur afhankelijk is. De dorpsbelang hoop je dat ze maar protesten raadsleden uitzoeken kunnen dat de milieustritten net dicht maaien. Op 23 februari praat de gemeente hierover.